Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we altijd reportages zien uit het programma van Gewest. Het Gewest wat van de nationale televisie weer. Ik zie reportages, maar we doen nou geen reportage. We praten erover met Johan van der Zee, want die had hem maken. Want die weer in 1974 in de Ljouwerter Transvaalweek. Ja. Daar weer een actieplan. Ja. Dat weer onleiding. Ja, de Transvaalweek weer een voorbeeldweek. Ja. De KRO had... Even voor de duidelijkheid, dat is de week in Ljouwert tussen de Spanjaardslingen en de Noorderzee. Klopt het, ja. De Wiet ziekenhuis er nog. Ja, nee. Diakonesse. Ja. Transvaalweek weer dus een voorbeeldweek. Een van de eerste opbouwweken in Nederland. En eerst had de KRO daar al een oren door in het programma opmaken. En wij winnen door, tenminste dat hier ik wil en dat hier een paar collega's, wij wonen wel eens wat op een andere manier programma's maken, terwijl mensen het nog meer bij te belopen. Wij zitten uiteindelijk in die provincie en dus ik ben naar de Transvaalweek gegaan en zei ik wil een programma hoe je een week maakt, maar je maar het eigenlijk dwang. Nou, daar heb ik weken achter elkaar in die week geweest om met mensen te praten. Wat moet er in en waar interviewen. Nou, dat slag er net helemaal. Want het dan zo wie is er nou door het toch maar. Maar er waren toch een paar mensen die hetzelfde interviews deden. En een van de mooiste momenten vond ik, dat doet Jan Schäfer kwam. Wie een van de buurtbewoners. Die had Schäfer interviewd. En die zei tegen Schäfer dadelijk, wij voelen ons besodemieterd. Ja. En dat zou ik moeilijk gezegd kennen. Ja, want het wie geen wij, zij ben besodemieterd. Ja. Dus dat werken wel, want hij ging daar ook wel op in. Ja. En toen gingen we naar, want we hadden een week filmen. En toen gingen we enige kilometers filmen. En toen was eigenlijk de bedoeling dat ze dan ook maar gingen in de montagekamer. En dus zijn ze, dat mat maar net. Doe het nog maar. Nou ja, het leverde toch een wat oorsoortig programma op dan normaal. Het weer zoveel werk, dus hierna is het echt nooit meer wat. Nee. Dus, ik mag nog even melden dat Jan Schäfer secretaris van Wentebouw wie en dus in Ljouwert te lonen kwam. We zullen eerst even naar die reportage. Ik ga hem een beetje inkwarten, want oors is het te lang voor deze uitsturing. Maar alles zit er wel in. Maar dat is de hele voortzetting van de gang van zaken al. Misschien mag ik hier even onderbreken om even te vertellen dat dit een programma wordt over de Transvaalweek in Leeuwarden. Dat het een programma is dat we met z'n allen, met de groep die hier zit, hebben samengesteld. We hebben een aantal keren met elkaar gepraat en we zijn ook bij het draaien van het programma ervan uitgegaan dat we het met z'n allen moesten doen. Wat nu al duidelijk is geworden is dat we iets moeten laten weten over het begin van de actie. En in de groep zitten twee mensen die dat begin van de actie heel duidelijk hebben meegemaakt. Mevrouw Loonstra en meneer Bekkers. Mevrouw Loonstra, zou u kunnen vertellen hoe die actie is begonnen?
nu het kwam, doordat we duidelijk zagen dat de wijk achteruit ging. Er kwamen woningen, keurige nette woningen, en die werden gebruikt voor pakhuis. En dan ga je op je beurt zeggen, ja kijk eens eventjes, als ik daarnaast woon en dan gaat mijn huis een stuk achteruit en ook de anderen in de straat. Het woont er niet meer prettig. Dus wat deden we? We kwamen bij elkaar en bespraken die zaak. En toen bleek dat er eigenlijk maar één oplossing was en dat was dus zelf een bestemmingsplan maken. En dat hebben we met hulp van studenten gedaan. Dat heeft veel tijd gekost, maar men kwam toch langzaam maar zeker verder. En men begon ons ook te waarderen als buurt. De overheid ook dacht ze, hé, daar moeten we oppassen. Nou, we zijn onder andere natuurlijk ook direct erin gehapt toen de gemeente zei van wanneer jullie het menens is en jullie er met elkaar achter zetten, dan zullen wij ons steentje ook bijdragen. En daaruit is voortgekomen dat zij in eerste instantie op zich namen, jullie een bestemmingsplan maken, dan knappen jullie de woningen op en wij nemen de wijk. Dat is 22,7. Nou even de andere kant. 22,7, dat is dan. Nou, dan zijn we wat die woonkamer betreft al klaar. Hè? Dan moeten we eens even over de centen praten. U heeft 2.500 beschikbaar in principe. In principe wel, ja. En daar moet van overblijven? Nou, een duizendje, hè? Een duizendje. Duizendje. Dus dat betekent 1500. Nou, dan zou ik dus een ruwe schatting maken, hoor. Ja. Dat is voorlopig, maar goed. Je krijgt de keuken, de douche. Het is gunstig dus, omdat we dus niet erg kapitaalkrachtig zijn. En het is dit een prettige regeling eigenlijk voor ons nou. Ja. Hoe is die precies? Wat zegt u? Hoe is die subsidie precies? Dat is 25%. Dus van het totale begrotingbedrag dus, mocht dit 10.000 gulden wezen die kamer, dan is dat dus 2.500 krijg je dan terug. Ja, dat is toch fijn. Ik heb hier zelf dus, laat maar zeggen, 26 jaar gewoond vanaf mijn geboorte. 4 jaar heb ik dus verder in de binnenstad gewoond. En in een eenkamerwoningje, dus eigenlijk niks. Nou, voor mijn kleine zoontje dus, vind ik dit prettig. Leuke wijk met speelplaatsen eigenlijk en zo. Ja, ik zie het wat zitten. Hoe heeft u een tekening gekregen? Via de subsidie dus en van de projectieleiding of zoiets. Of, U bent er naartoe gegaan? Ik ben er naartoe gegaan, ja. En dan heb ik een tekening laten maken dus voor de eventuele verbouwingen in de toekomst. Hier zit ik gewoon ongewijzigd achter, want ik geloof niet dat u beneden een wijziging wilt hebben. Nee, beneden dan wou ik alles veel laten. Ja. En hierboven dan wou u iets met in de geest van de gipsplaat. Bent u nou een bouwvakker? Dat u dit Nee, het is allemaal amateuristisch werk dus. Ja. Maar ja, het gebeurt dus volgens mij goed en daar gaat het eigenlijk om. Nou. Ja. En ik heb dus hulp van vrienden wel, die doen er wel wat. Allemaal pro deo. We zijn actief begonnen dus met een ploegje en er blijven meestal een paar van over. De rest laat je wel eens in de steek. Zo, we zijn hier begonnen te verbouwen half november. Onze zoon heeft er alles uitgehaald, want hier zat een muur tussen met schuifdeuren. En hier was een grote kast en daar liep de trap mee naar boven. In die kast, het was een zeer donkere hoek voor de achterkamer. Dus we hebben er alles uitgedaan. De bouwvereniging hier,
U doet maar wat u zelf wil. U mag het helemaal naar uw eigen idee inkleden. Toen hebben we de keuken eruit gebroken. In de keuken zaten 2 deuren dus, en een schut. Ook eruit. Het is betaalbaar. Ja, dat wel. Ja. Ja, je moet het zelf doen. Ja, een hoop zelf doen. En met de subsidieregeling, ja, dan dacht ik het wel. Dit is dus een verbeterde Hollandse, die hebben wij dus niet hier in de buurt heel enkeld. Nee, nou, we hebben dus ook de verbeterde oude Friese dakpan, dat is deze vervolgde. Ja? En die zitten dus bij jullie op dak. Die zijn dus tegenwoordig heel mooi en handig, heel makkelijk te plaatsen. Ja? Je haalt er 6 pannen uit, je legt hem erin. Je schrijft deze vierkante bak af. Je kunt ze dus ook groter krijgen in 6, 12, 12 pand. Nou ja, we vonden het leuk met die verbeteringen en zo. En we zagen een advertentie in de krant met leuke prijzen dus. En er stond bij dat een huis was geschikt voor jonge mensen die er wat aan het doen waren. Nou, dan zijn we gaan kijken en dat vond ik wel leuk. Er moest wel heel wat aan gebeuren, maar ja. Allemaal die elektriciteit en alles. Ja. En we vonden dus van dat men hier de straat helemaal zou verbeteren. Dus, de plannen gezien hoe die straat dus zou worden. Ja, nou hoorden we laatst dat de gemeente dus wel een belasting gaan heffen, want die wil het niet meer doen. En hebben jullie het huis zelf opgeknapt? Ja, met kennissen hebben we het dus gedaan. Helemaal geschilderd dus. Ja. Dat is behoorlijk werk dus. Maar ja, die straat wat mooi wordt, dan ben je niet zo gek, hè? Dan heb je er wel iets voor over. Dus dat, Het voordeel van dit materiaal is dus dat het verdubbeld makkelijk te verwerken is. Ja. Je kunt er dus normaal zaag je alles, ja. Maar dit kun je dus eventueel met een zakmesje kun je dit snijden. Als je zegt, nou, dit is nou een kleine plaat, maar dat gaat net zo goed met de plaat van 122 hoor. Als je hem inkrast en je snijdt dat papierlaag snij je door, dan is het dus gewoon een kwestie van een breukje en je snijdt de onderkant door. We wisten dus in het begin helemaal nergens nog van. Het kwam dus omdat we hier totaal onbekend waren. Maar op een gegeven moment kregen we dus bericht dat er dus vergaderingen waren waar we dus dan ook wel heen zijn gegaan. En zodoende hebben wij ons dus zelf hiermee inbetrokken. Je zegt, je kreeg uitnodigingen voor vergaderingen. Doe jij mee de wijkkrant, een nieuwsbrief? Per nieuwsbrief, ja inderdaad. Ja. Was jouw interesse toen al gelijk aanwezig om te verder door te gaan? Ja, in het begin denk je van, nou ja, wat willen ze nu weer? Je gelooft er eigenlijk eerst niet in. Maar met verloop van tijd is dus wel gebleken dat er dus beslist wel wat achter zit. En sinds een jaar of 2,5 sta ik er dus zelf ook al helemaal achter. Maar je wilt het eigenlijk eerst niet geloven. Omdat er dus erg weinig mensen, iedereen zegt van nou het wordt niks. Maar het blijkt dus wel dat het beslist wel anders is gegaan. Ik vind hier ook net een dorpje op zich. Het zit wel midden in de stad. Maar de mensen zijn hier zo vriendelijk. Je kunt elkaar. Er is altijd even een praatje of even groeten. En dat trekt mij bijzonder hier in deze wijk. Het woord baatbelasting echoot, dacht ik, nog hier in de zaal. We hebben een brief gestuurd en we hebben te horen gekregen dat de gemeentelijke overheid ook heeft gezegd van... Nou ja, inderdaad, het is wel een beetje onbillijk. Maar ja, daarmee is het probleem nog niet opgelost. Wij hebben geen geld. De gemeente heeft geld gevraagd aan de minister. Als nu in het verleden was gebleken dat de Transvaalwijkbewoners zouden zeggen... nou, we kunnen mij die hele buurt ook rotten, Holland gezegd. Breek die boom maar af. Dan had de overheid moeten zorgen voor, want dat moet zij, voor de burgers zonder dak zorgen. Nee? Dat is de taak van de overheid. Nou gaat nee, zegt de overheid, de goedkoopste zaak is het renoveren. Het is gebleken
renoveren, rehabiliteren, hoe je het allemaal noemen wil, een mooi woord ervoor. Nou blijkt het, de bewoners hebben individueel aan hun huizen gedaan wat de portemonnee toeliet. En de overheid laat ons gewoon in de steek door te zeggen, nou dan moet je ook een mooie knappe straat hebben. Er is geen speelplaats, er is verder helemaal niets. Dat is geen leefbaarheid. Ja, de leefbaarheid van de wijk is niet zodanig dat je zegt van nou ik ga 12.000 gulden in een woning steken en nou is dan alles maar bekeken. Er zijn dus bepaalde verwachtingen gewekt door de gemeente. Ja. Waarom zijn wij begonnen met onze woningen op te knappen? Omdat de woonomgeving ook opgeknapt zou worden door de gemeente. En daar hebben we wel eens eerder over gepraat. En die verwachtingen die worden nu dus teniet gedaan. En het is natuurlijk een klinkklare onzin om te zeggen, bouw maar een hartstikke mooi kasteel in de Sahara. Dat doet niemand, want daar wil niemand wonen. Waarom niet? Omdat die woonomgeving totaal ongeschikt is. Je weet dus niet waar de overheid denkt. Je hoopt steeds op een beetje medewerking, maar dat komt nog niet helemaal precies uit de bus zoals wij graag willen. Een klein beetje meer medewerking, ja, ik geloof wel dat dat voor ons wel een stimulans zou zijn om nog meer te doen. Voelt u zich wel eens machteloos? Ja, heel erg. Ja, want het is natuurlijk jammer. Iedereen verbouwt, iedereen gooit er een hoop geld tegenaan en uiteindelijk komt er niets uit de bus. Zo denkt men. En dan is het natuurlijk voor de mensen op projectbureau, studenten en iedereen die eraan meewerkt, is natuurlijk erg moeilijk om daar iets tegen te doen. En ook voor ons natuurlijk om het uit de weg te ruimen van nou mensen, er komt echt wel iets uit de bus, maar het duurt allemaal zo lang. En onze enige hoop is nu dus de heer Schever. We hopen dan ook gewoon dat hij met concrete dingen aankomt dragen. Hij zegt van mensen, die hele financiële toestand is opgelost. Het ministerie heeft nog wel even een potje hier of daar. En daar moet het dan maar eens uit betaald worden. Dus de concrete vraag, of van de kant van het ministerie van Volkshuisvesting meer geld voor de wijkverbetering kan worden gegeven, is het antwoord nee. Dat kan niet, omdat de regeling zoals die is en die in het hele land zo geldt, optimaal is toegepast. En de subsidie die gegeven is per woning, maar dan voor de hele wijk, is gezamenlijk van Volkshuisvesting en van CRM 1,1 miljoen. Maar dan voelen wij toch eigenlijk ons een beetje genomen doordat de overheid ons wat in de steek laat met de straatverbetering. Ja, Is u het niet met mij eens? Ik weet niet wat in de steek laten is. Ik bedoel, er is een regeling. Dat is 1500 gulden per woning. Ik heb net al gezegd, we hebben dus alles wat maar voor woning, of wat als woning te beschouwen is, hebben we als woning geteld. We hebben de winkels meegeteld, we hebben de woningen die afgebroken gaan worden, hebben we meegeteld, omdat dat volgens ons in dat plan past. Ja. Ik vind het een beetje te ver gaan als je zegt, natuurlijk elke regeling is niet ideaal. Als je zegt, de overheid heeft ons in de steek gelaten. Als je 1,1 miljoen net in je zak hebt gestoken. En nou ja, dat moeten we ook met z'n allen opbrengen. Ik bedoel, u weet, het geld dat krijgen we ook niet cadeau. Dat moet dat geldt voor ons allemaal. Ja, precies. En dat probeer je te verdelen. En ik heb ook andere wijken waar we werken, ook op 1500 gulden. En ik kan niet zeggen, nou ja, kijk, ik bedoel, in Leeuwarden en zo, laten we het daar dubbel doen. Want dan weet u hoe dat werkt, hè. Ik bedoel, dan komt de volgende ook. Of regelingen voor verbetering in aanmerking komen. Ik bedoel, daar sta ik altijd voor open. Maar we praten op dit moment op basis van de bestaande regeling. Van nu. En dan moeten we heel reëel met elkaar zeggen, nou 1,1 miljoen hebben jullie eruit gesleept. Ga opnieuw naar het plan kijken, ga opnieuw praten. Kijken wat erin te vinden is. Misschien moet je een nieuw plan gaan maken. Nou, hij draait natuurlijk niet de hele zaak terug, want 1,1 miljoen is ook een bedrag waar iets mee gedaan kan worden. Maar aan de andere kant is het zo dat de aanvankelijke gedachten over wat er uitgegeven kon worden, dat die gedachten anders lagen. We gingen er namelijk vanuit dat ook de gemeente Leeuwarden iets zou bijdragen. Dat heeft de gemeente zelf ook in begrotingen aangegeven. En dat is door de ontwikkeling van de financiën van Leeuwarden is dat allemaal in een wat andere toestand terechtgekomen. Je moet niet vergeten dat er meer is gebeurd dan dat er alleen maar tekeningetjes zijn gemaakt. Er is met alle mensen uit de straat overleg gepleegd. We hebben gewoon nog het overzicht van wat iedereen graag wil, waar waarde aan wordt gehecht, waar de problemen zitten enzovoort. En we moeten alleen zien dat we met een wat ander budget toch diezelfde problemen nou weer gaan oplossen. Dat was dus het hele opzet. Dus zeg van nou, de buurt wordt heel anders.
En het blijft niet gewoon een huis. Je woont niet alleen in een huis, maar je woont ook op straat ergens. Ja. Dat de mensen dus meer ontmoeten met elkaar. En nu zit je dus in het huis. En je hebt een stoepje van 1 meter. En verder kan je niet. Een kind kan er dus niet eens spelen? Een kind kan hier op straat niet spelen, nee. Nee. Met het vervoer, met de mensen dus die altijd naar het ziekenhuis moeten, naar de polykliniek dus. Allerlei in taxis heen en weer, ambulances heen en weer. Die jonge mensen, daar zie ik ze wel eens lopen. Met trots achter die kinderen aan, denk ik, ja, wat wordt het nou in de toekomst? Hè? Want die auto's die krijgen nou maar steeds meer, die worden belangrijker voor de mensen. Kijk, dan worden de kinderen toch in deze straten een beetje de dupe dit ervan. scherm zo opgesteld? Dat die kinderen dus, wanneer ze dus in die zandbak zijn, dat ze niet rechtstreeks de straat op kunnen rennen. Dat is dus om veiligheidsredenen gebeurd dus. En dit is van de andere kant geloof ik weer een hele combinatie van zaken, hè? Wat zit hier allemaal in die heuvel? Ja, daar zit een glijbaan in en daar zit een tunnel in. En een trappetje En zie dat ik. is Ja. ja. Als je kan het dit kraaiennest kan ze daar hier beneden glijden. Hè? Ja? Ja, En en dan er zit zit hier ook onder een riool, en dan zit er een buis onderdoor, rioolbuis dus door dat kan. waar ze door kunnen kruipen. Dus. Kijk, en die kinderen van die jonge gezinnen, die komen nou met de moeilijkheden te zitten doordat de gemeente geen subsidie meer geeft voor de straten. Ze kunnen ze niet opknappen. In mijn ogen zeg ik, ze willen het niet opknappen. Nou, het moet wel wat een stevige schutting worden, maar daar reken ik niet. Nou ja, goed, dat is dus niet opvalt. dat is wel te maken een stevige schutting, want ik bedoel, daar doen we dan ons best wel voor. Ja. Die er nog even over. Ja, ik bedoel, dat zullen we met elkaar moeten doen. Maar ik bedoel, Ja, inderdaad, dat moeten mensen uit de hele wijk moeten met elkaar maar ik opknappen. bedoel, er zijn hier nu te weinig personen om dat idee uit te dragen, dus. Geloof je er nog in? Dat Ik geloof het toch wel. Ja, beslist wel. Waarom? Omdat, nou ja, waarom? Omdat er dus veel meer dingen op een gegeven moment wat kiele gingen. Die dingen zijn ook allemaal goed terechtgekomen. En ik zie dit ook echt nog wel zitten. Dan zie je in zijn reportage, Jan Schever, die zei, ik ga geen geld. Dus want hij was wel heel eerlijk. Ja, Ik zoek wel wollen, maar ik ga geen geld, dus ik krijg geen geld. Maar is die actie misleren? Nee, dat is uiteindelijk is het toch geld voorkomen. Oké. En daar hebben we later nog weer een reportage over maken. En toen weer het volgende, toen ging het over blombakken en dat soort dingen. En toen weer Brandsma, weer burgemeester van Ljouwert, en die zei hetzelfde als Jan Schever. Wij willen wel, maar we hebben geen geld. En die blombakken binnen er komen. Die blombakken binnen. Ja. Dus daar komt alles dan te landen. Mooi. Ja. Mooie reportage over de Transvaalweek in Ljouwert werd de meesten. In Ljouwert werd de meesten dus meer meewerken gaan aan het programma als dat normaal wens wie bij van Gewest had geweest. Wij letten die programma's zo nou en dan zien door op Sneurtjoen in het programma Gewest Friesland. Ondan.